ik ben dus Helene. Ik ga voor jullie een paar gedichten laten horen. Maar ik zal eerst vertellen hoe het zo kwam. Een aantal jaren geleden beleefde ik een nare periode in mijn leven, zoals heel veel mensen dat wel eens tegenkomen. Ik wist het niet meer. Waarom alles? Ik kwam er niet meer uit. Meestal was dit in de avond het heftigst en in de nacht. Toen was er ook een nacht, nu zo'n 18 jaar geleden in december, dat ik me vreselijk eenzaam en verlaten voelde. Wanhopig, machteloos, hopeloos. Mijn ogen uit mijn hoofd gehuild had. Ik wist het echt niet meer. Om een bepaalde reden wilde ik het gevoel wat ik beleefde opschrijven op dat moment. En dat heb ik gedaan. Dan laat ik een paar korte stukjes van horen. Ik voel me zo opgesloten in dit leven. Er is zoveel meer wat ik wil ervaren. Wat ik wil beleven. Maar het kan niet in dit lijf. In dit leven, in deze maatschappij. Niet eens in mijn fantasie. Ik heb verplichtingen. Hoe ik alles moet doen zoals de maatschappij het voorschrijft. En ik wil zoveel meer. Ik voel me zo beperkt. Slechts één moment later was er ineens een heel ander gevoel, het tegenovergestelde. Alles voelde in één keer geweldig, mooi en goed. Terwijl ik het eerste gedicht schreef, keek ik neer op een prachtige planeet Aarde, dampend van schoonheid en liefde. Die laat ik u horen. Schoonheid, schoonheid, niet gebonden aan ruimte en tijd. Zo prachtig, zo kleurig, heel stralend en fleurig. Het geurt en spuit de schoonheid eruit. Naar buiten ermee, als een lieve, mooie tovervee. Alles wordt net zo mooi als de schoonheid van haar tooi. Wat zij met haar staf aanraakt, wordt op slag heel mooi gemaakt. De aarde dampt van schoonheid en liefde. Die gedichtjes kwamen dus vanzelf naar binnen waaien en ik voelde op dat moment ook dat de antwoorden op al de vragen zouden zijn waar ik zo lang al mee rondliep. En het zijn eigenlijk kleine boodschapjes geworden die je vooral kunt voelen in je hart. De volgende gaat over zijn. Als je zijn, als je de betekenis van zijn opzoekt, dan is dat de meest eenvoudige staat van alles. En toch hebben we er zoveel moeite mee. Een lelie op het water. Zo stil en schoon, zelf genietend van haar sereniteit, stopt zij nooit met geven. Jij mag ervan genieten, want ze doet het toch. Ze kan niet anders. Ze is gewoon die Leni. Verlangen naar een betere wereld. Doen we dat niet allemaal? We bidden, smeken, hopen. Waarom is alles zo gelopen? We roepen, God, doe er wat aan. Voordat onze aarde zal vergaan. Maar God zegt te beginnen. Bij jouzelf.
van binnen. De mooiste liefde voelt als het zachtste dons, klinkt als de mooiste muziek, geurt als de heerlijkste bloemen, straalt als de prachtigste edelstenen, doet, weet en is. Die mooiste liefde, dat ben jij. En jij. En jij. En dan de laatste. De wereld zou zo mooi kunnen zijn, zonder oorlog, angst en pijn. De wereld kan heel mooi zijn, zonder oorlog, angst en pijn. Liefde is de sleutel. Dankjewel, dit was het.